Vergunningen om dieren dood te schieten in Zeeland worden afgegeven voordat daar bezwaar tegen gemaakt kan worden. Tot woede van tegenstanders. Je kan een bezwaar indienen. Dat duurt dan nog 6 weken dat het door de bezwarencommissie gaat. Ja, dan zijn alle zwanen al gedood. En verder in deze Zeeland nu. Weerstand tegen sluiting kazerne groeit. En Middelburg vindt zichzelf te dik. Goedenavond. Dierenliefhebbers zijn helemaal klaar met het in hun ogen onrechtvaardige vergunningensysteem om dieren zoals sminten, knobbelzwanen en vossen te doden. Door het systeem kunnen de dieren al doodgeschoten worden zonder dat tegenstanders op tijd bezwaar kunnen maken. Het afschieten van dieren vanwege overlast is altijd een gevoelige zaak. Het gaat vaak vanuit financiële overwegingen. Een boer die vraagt de vergunning aan en dat is met een hele legitieme reden, omdat zijn akker kaal gevreten wordt door die dieren. Dat betekent dat de voedselprijzen omhoog gaan, dat er veel schade is, veel emotionele schade, maar ook veel materiële schade. Dus dat die vergunning ingaat is eigenlijk heel vanzelfsprekend. Schieten is het laatste middel dat wordt ingezet. Je krijgt niet zo zonder meer een vergunning. Er moet een goede, gegronde reden zijn om een vergunning af te kunnen geven. Die moet gemotiveerd zijn, die reden. En dat is een redelijke zware afweging, ook voor het provinciaal bestuur, om dat wel of niet te vergunnen. Bij een vergunningaanvraag hoort een bezwaarprocedure. Een logische volgorde zou zijn dat die bezwaarprocedure eerst wordt afgerond voordat het schieten begint. Dat klinkt logisch als je zo de vraag stelt, maar het is anders. We geven een vergunning af omdat er dringende noodzaak is om in te grijpen. En die dringende noodzaak is bijvoorbeeld schade bij de boer op de akkers. Hier bij Sint-Philipsland ging een vergunning om knobbelzwanen te schieten in op 8 april. Pas op 15 april werd de vergunning gepubliceerd. Ondertussen mag het doodschieten blijven doorgaan. En dat vinden wij dus gewoon niet kloppen. Je kan een bezwaar indienen. Dat duurt dan nog 6 weken dat het door de bezwarencommissie gaat. En voordat het dan tot een hoorzitting komt, zodat er een rechter naar kan kijken. Ja, dan zijn alle zwanen al gedood. En ook tijdens de procedure mag er geschoten worden. Inmiddels is er in de wijde omgeving geen zwaan meer te zien. Hoeveel zwanen er bij Sint-Philipsland zijn doodgeschoten, wil de verantwoordelijke instantie, de Faunabeheereenheid Zeeland, nu niet delen. In 2024 werden er bij Sint-Philipsland 38 zwanen doodgeschoten. Vorig jaar was het er 1. In totaal werden er in 2025 in Zeeland ruim 82.000 dieren afgeschoten. Daar zijn we gewoon echt verbolgen over dat er gewoon... dat iedereen gewoon zijn gang kan gaan om deze mooie dieren, hè, want het zijn prachtige dieren, zomaar afgeschoten worden zonder dat wij de rechterlijke gang hebben kunnen gaan. Het onrecht dat door dierenliefhebbers wordt gevoeld, krijgt geen gehoor in het provinciehuis. Ja, het is zoals wij het met elkaar hebben geregeld in Nederland. En als ze dat graag anders zien, dan staan ze vrij om naar Den Haag te gaan en de regelgeving te laten veranderen. Maar het is nu zo verankerd en wij voeren dat keurig uit zoals het dient te gebeuren. Op verandering vanuit Zeeland hoeven dierenliefhebbers dus niet te rekenen. In dit geval slaat het belang van de akkerbouw zwaarder door, als die alle maatregelen al heeft genomen om die zwaan of die smint of wat dan ook te bestrijden. Dit klopt gewoon echt niet. De laatste jaren legt de overheid steeds meer nadruk op het belang van burgerparticipatie. Maar wanneer, zoals hier, besluiten al in werking treden voordat het bezwaar nog maar is behandeld, lijkt dat belang min of meer buitenspel gezet. De 22-jarige man die vorig jaar juni de 44-jarige Thomas doodschoot in de Jumbo-supermarkt in Vlissingen gaat in hoger beroep. De Vlissinger is veroordeeld tot 12 jaar cel. Volgens een advocaat is er te weinig rekening gehouden met de angst die de man had tijdens de schietpartij en is er onvoldoende aandacht voor de jonge leeftijd van de man. Hoewel er 14 jaar cel was geëist en de man een lagere straf kreeg, gaat het OM niet in hoger beroep. De anonieme tipgever in de vermissingszaak van Herman Ploegstra heeft zich opnieuw gemeld. Hij laat weten dat er eerder weliswaar op een goede plek is gegraven, maar niet diep genoeg. De tipgever heeft de Peter R. de Vries Foundation vorig jaar al laten weten dat Ploegstra begraven zou liggen in natuurgebied De Braakman.
Daarop is 2 keer gegraven in het gebied, maar is niks gevonden. De Peter R. de Vries Foundation, die de vermissingszaak van Ploegstra hoopt op te lossen, neemt de tipgever nog steeds serieus en hoopt ermee in contact te komen. En volgens misdaadverslaggever Kees van der Spek stuurt de tipgever steeds getypte brieven en zou hij de informatie uit eerste hand hebben gekregen. Volgens Van der Spek is de tipgever iemand die er meer van af weet, dicht bij het vuur zit, maar kennelijk heel erg bang is. De dreigende sluiting van de brandweerkazerne van Katzand houdt de gemoederen bezig. De kazerne moet dicht omdat er te weinig vrijwilligers zijn. Niet alleen de brandweervrijwilligers verzetten zich tegen de sluiting, ook de dorpsraad en ondernemers willen de kazerne openhouden. Ja, dat voelt echt ontzettend goed. Dat er toch betrokkenheid is en dat er toch steun is van de omliggende mensen. Dat geeft een absoluut goed gevoel. De dorpsraad vreest voor de gevolgen van de sluiting. Wij als bewoners, maar ook heel veel ondernemers en betrokkenen zijn pal achter de brandweer gaan staan en willen dat de brandweerpost in Katzand behouden blijft. Ja, dat gaat gewoon om onze veiligheid. Als de brandweer verdwijnt, dan nemen de aanrijdtijden toe. En ze vrezen voor de gevolgen tijdens de drukke zomermaanden. De gemeenteraad van Sluis praat morgen over de kazerne. En in Stadsvagent is een zonnedak met ruim 4500 zonnepanelen in gebruik genomen. Inclusief een aantal batterijen om de stroom in op te slaan. Maar dat laatste was oorspronkelijk niet het plan. De tijd die verandert, zeg maar, en er kwamen steeds meer negatieve uren. Dus ja, veel aanbod op momenten dat het eigenlijk niet wenselijk is. Dus we hebben dan gekozen om toch een batterijopslag eraan toe te voegen, zodat we uitgesteld kunnen leveren. Voor de aanleg van de zonnepanelen kreeg het bedrijf hulp van een bank, maar voor die van de batterijen niet. Dus klopten ze aan bij het Transitiefonds Zeeland, dat ondernemers helpt met dit soort investeringen. We kwamen wel een stukje tekort naast de eigen inbreng en het gedeelte van onze huisbankier. Dus ja, het Transitiefonds was een welkome bijgelegenheid, waardoor wel alles toch rond konden krijgen. Het is voor het Transitiefonds de eerste investering sinds de oprichting. De opgeslagen stroom wordt op piekmomenten verkocht aan bedrijven in de regio. Wat moet je doen als je wil afvallen of gezonder wilt leven? Er zijn genoeg manieren om dit aan te pakken. Maar de gemeente Middelburg komt nu met een nieuwe aanpak. Want veel Middelburgers zijn te zwaar en daar moet iets aan veranderen. Geen AA-bijeenkomst, maar in groepsverband praten over problemen rondom overgewicht. Als deelnemer word je geholpen door een soort speeddaten. Er worden aan verschillende tafels gesprekken gevoerd met organisaties zoals een diëtiste, huisarts en voedingscoach, die je zo goed mogelijk op weg proberen te helpen. Ik heb wat voor mezelf besloten. Eigenlijk één heel eenvoudig dingetje. Dat hou ik voor mezelf, maar dat ga ik consequent doen. Ja. Ik moet begrijpen dat iemand van 65 jaar hier net aan tafel niet in een sportschool wil staan naast 20-jarige bodybuilders. Een simpel voorbeeld. Zo proberen we passend beweegaanbod te vinden voor die mensen. Er moet echt iets gebeuren, want de cijfers liegen er niet om. Bijna de helft van de Middelburgers is te zwaar. En dan is Middelburg nog de laagste van Zeeland. Gemiddeld is het 51% in de rest van de provincie. Wij denken dat hier veel winst mee te behalen valt. Op gebied van gezondheid voor de Middelburgse inwoners uiteraard. En hopelijk ook een deel van de preventieve zorg bij de huisartspraktijk wegnemen om daar de druk wat te verlichten. Zou je het prettig vinden om echt een schema te krijgen? Of zou je het prettig vinden om wat adviezen te krijgen in welke soort voeding? Deze bijeenkomst is ooit bedacht in Den Haag en wordt nu voor het eerst gestart in Zeeland. Want dit soort stappen kunnen de gezondheidsproblemen nu al voorkomen. Om mensen te laten inzien dat je zelf ook wat aan je gezondheid kan doen. Dus niet pas naar de dokter gaan als je ziek bent, maar juist het stapje voor zijn en je gezondheid bevorderen om ziekte te voorkomen. En ik denk dat het belangrijkste doel is. Het is ook echt bewezen dat een groep zorgt voor herkenning. Mensen zien daar vaak tegenop, maar doordat mensen in een groep vragen durven te stellen, denken mensen vaak van, hé, die vraag die is ook op mij van toepassing. Dus dat helpt mensen om inzicht te krijgen in hun eigen gezondheid. Dus die groepssetting lijkt heel eng, maar het blijft heel informeel. En wat voor verhalen hoort u hier allemaal aan tafel? Ja, de ingewikkeldheid van het aannemen van een gezonde leefstijl door een stijging van gewicht of door
ja, wat voor klachten ook, en dat maakt het soms wel eens ingewikkeld, wat voor klachten dan ook, dat het niet lukt om die gezonde leefstijl aan te nemen. Dan wel bewegen, dan wel mensen ontmoeten of ja, wat ze dan ook missen. En hoe hoopt u dat ze deze ruimte straks verlaten? Positief uiteraard en met die intrinsieke motivatie dat ze dat traject ook voortzetten. Dus zij kunnen werken aan hun eigen doelen op hun eigen manier, maar wel zoals zij dat willen. En de groepsessies zijn nu alleen nog in Middelburg, maar het idee is om dit uit te breiden naar de rest van Zeeland. Zonnig kon je het vandaag nog niet bepaald noemen. Wel bewolkt en grotendeels wel ook droog. In de middag vielen er hier en daar nog wel wat buitjes. Dit alles bij temperaturen rond de 20 graden. Morgen wordt het wat anders. Dan trekken er geregeld wel buien over, die gepaard kunnen gaan met onweer. Bij maximaal rond de 18 graden. En dat wisselvallige weer houden we vast tot het einde van de week. Met geregeld ook een krachtige wind. Nou, dat is voldoende tijd om nog eens een mooie herfsttafel te maken. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu een fijne avond en graag tot morgen.